got your number, written on the back of my hand. I got your number, written on the back of my hand. I got your number. Hallo, met... Goeiedag mevrouw, u spreekt met Veronique Bules van buurtwinkels zijn top.be. We hebben een tijdje geleden via onze website een enquête gehouden bij de klanten van buurtwinkels in het kader van buurtwinkelverkiezingen. Daar heeft u waarschijnlijk wel iets van gehoord, hè? Ik heb nog zelf niks van gehoord, nee, maar... Enfin, wel, dan hoort u het nu, want ik heb ineens heel goed nieuws voor u, mevrouw. Want die staat voorlopig in de top 3 in de verkiezing. Dus dat is heel goed nieuws voor u. Bent u daar een beetje blij mee? Ja, tuurlijk. Ja, we hebben het rapport ook opgesteld. Dus ik zal u even met mijn collega doorverbinden. Die zal met u, als u even tijd heeft, duurt maar heel kort hoor. De puntjes overlopen, dan weet u meteen welke goede punten u heeft gescoord, op welke vlakken. Hè? Secondje, hè? Ik ga u doorverbinden. Ja. Zeg maar, hè. Of wacht, ja. Hallo, mevrouw? Een lunchje? Ja, ik zit wel met een klant hier, maar zeg maar. Ah ja. Het is Rodericht Verachterdkam. U hebt net met mijn collega gesproken, hè? Ja. Zeg, u staat er goed op hè, voor de buurtwinkelverkiezing. U mag echt wel trots zijn, hoor. Ja, het schijnt. Ja. Waar mensen vooral blij mee zijn bij jullie, is de klantvriendelijkheid. Ja. Jullie zouden ook veel mensen bij naam kennen. Ja, weet je wat, als je zo in de geburen bent, op de deur kennen veel mensen. Ja. Hè? Ik zal eens een paar namen van mensen zeggen die dat hebben gezegd dat ze zo blij zijn dat u hun naam kent. We hebben dan Mariette van der Donkt, die kent u waarschijnlijk wel. En dan Peter Verachterd. Ja, Die wordt... die ken ik wel, ja. Ah, ja. En Gunther van Kanegem. Ja, Ja, die kent ken u. ik ook. Ah, ja. Leuk is, hè? En Lili de Bozere. Goh. En wat ook heel veel mensen heel positief vinden, is dat de diefstalbeveiliging in de winkel, dat die er eigenlijk bijna niet is. Nee, dat is er eigenlijk praktisch niet. We hebben wel een camera hangen, maar voor de rest... Maar ze zeggen dat ze allemaal weten waar de camera hangt. En dat dat handig is dat maar als sta je ze, recht voor, dus dat weten ze. als ze wat krap bij kas zitten, dat ze dan weten waar dat ze moeten gaan staan om hun grief weg te steken. Ja, het is dat mee. Allee, ja, dat is die praktisch niet. Weet je wel, zo'n toeval is hem ook maar een klein winkeltje, hè? Ja, maar dat bespaart dan toch ook wat geld voor de mensen, hè? Inderdaad. Ja. Inderdaad. Oké. Er is één minpuntje nog dat er is. Oei, ja. Minpuntje of puntje voor verbetering, we zullen het zo zeggen. Wat mensen zeggen, als ze moeten wachten aan de kassa, dan krijgen ze geen koffie aangeboden. Klopt dat? Oei, ja, dat klopt. Inderdaad, dat hebben we in Nistans, hè. Ik kan het je niet voorstellen dat een man dat hij nou wil... Ja, ik geef mijn collega nog heel even terug aan u, hè. En nog eens proficiat, hè. Ja, dank u. Ja, goeiedag, Veronique Bules, terug hier. Ja. Misschien iets aan die koffie doen dan, hè? Ah, wel, dat zullen we doen. Goed, dag mevrouw. Oké, dag. Dag. De diefstalbeveiliging. Ja, we doen dat niet. Ja, dat is goed voor de klant. U is goed de klaar. Zo weten die staat.